eigenlijk nog een beetje anders af kunnen stellen nog. Een beetje meer gas geven, denk ik. Minder, denk ik. Ja, minder. Dat kan ook. Hij houdt allemaal in, hè. Stationair heel hoog nou. Er is weer eens iets kapot. Dat is lang geleden dat er nog eens iets kapot was aan de rolgolf. Ik dacht dat deze zo goed was dat hij altijd heel bleef, maar ja, helaas niet. Er is achter een motorsteun afgebroken. Ik reed natuurlijk ook wel een beetje hard misschien, maar... En ook het mechanisme van de versnellingspook is kapot nou. Dat is een beetje jammer. Maar ja, hij staat in de eerste versnelling, dus dat wil zeggen... Kan je nog even een rondje doen als je wil, Erik? Ja. Wow! Je maakt het spannend, Dirk. Je moet in één keer maximaal remmen, zo hard als je kan. Nog veel harder. Nou, de gas blijft hangen. Hij schakelt niet meer. De motorblok hangt los. Maar hij rijdt nog. En, als het goed is, rolt hij nog. Hey! Mooi! Dat was het, hè? Wat voor dikke ja! Woe. En hoe was het? Ja, dat was wel vet, hoor. We hebben wel... Hebben we olielekkage? Nee, de velg wordt steeds meer vierkant, geloof ik. We beginnen ook de grill te verliezen. Ik denk dat die toch nog een beetje onderhoud nodig heeft. Ja, er is hier en daar werk aan. Ja, het was erg spannend, hoor. Potverdikke, ik vond het ook spannend. Ja. Vooral toen jij zo schuin ging. Ik denk, ik word hier bijna aangereden, man. Jezus. Gelukkig stond ik zo half achter een boom, dus dat ging eigenlijk best wel goed. Maar verder vond ik het wel een succes, eigenlijk. Dat dacht ik ook. Hij moet een beetje beter afgesteld worden. Maar ja, er zijn eerst nog wel andere dingen die moeten gebeuren. Want ja, er zijn wel meer dingen kapot. Een afgebroken motorsteun. De versnellingsmechanisme is dus kapot, maar dat is niet het enige. Ook de versnellingsbak is gescheurd. Daar kwam er pas de dag erna achter, toen er een keer een plas olie onder de versnellingsbak lag. Dus er is weer werk aan. Wat vinden jullie van mijn nieuwe trui? Met een nieuwe rolgolf erop. Wil jij nou ook zo'n trui? Kijk even in de link op de webshop. Zo is het. En daar staan die truien en sweaters en alles, t-shirten. Allemaal met een nieuwe rolgolf erop. Vet! Hey mensen, bedankt voor het kijken en tot de volgende!